Een Europese primeur voor Schiermonnikoog. Op het Waardeiland zullen aan 6 elektrische bussen rijden. De bussen worden maken door het Chinese bedrijf BYD. In China rijden al enkele duizenden van deze elektrische bussen, maar het is voor het eerst dat er in Europa een lijndienst rijden zal op elektriciteit. In opdracht van Rijkswaterstaat en de provincie worden de komende tijd onderzoek gedaan naar vleermuizen op het traject van de centrale as. Maar speciale stuurdertjes wordt uitgezocht hoe ze krijgt vleenen. Mogelijk moet er bij de onlis van de Nije Dik extra maatregels genomen worden, zoals het webplantje van Fort Hellebiëm. Je mag er heel betiid voor van bed en dan ik nog eens een heel soort gelok hebben, maar van de morgen wie het in Friesland te zien. Venus gie van de Zinnedel. Een heel zeldzaam verschijnsel, want de eerstvolgende keer is oer goed 100 jaar. Beste plakje om het te zien wie onder Zeedik in Lauwerseeg. De Nije Jering is er. In Jennewaard wordt het eerste vetje jerings van de morgen onder wal gebracht met het houten scootje Ebelina. De veiling van het vetje bracht €410 op. De eerste jerings van het nijseizoen binnen van Juwet al te keer. Jong buien, maar in de nacht een graad als 12. Morgen begint maar zinnen, maar letter bewolkt maar zo nou en dan een bui. Het wordt dan een graad als 9.